Zo'n meter de trapdel en dan kom je op de boaiem van de wetterkelder van het aquaduct. Er is maar een oor 14.000 ton wetter voortpompt. Nou, het wetter in je lauw, dat rent je naar beneden. Dus op het leegste punt hebben wij een wetterkelder gebouwd en we staan nou als het ware op de vlier van de wetterkelder. Dus het niveau je boppen, daar rijden de auto's. Ja, en dat is in wezen dus het aquaduct waar de meesten naast joggen. Ja. Maar onder dus het asfalt van het aquaduct, daar zit nog een kelder en in die kelder staan we nou. Wat het hier ingewikkeld maakt, dat is de beperkte ruimte. Schum maar even omheen van alle stempels die erin zitten. Alle groenwerk, alle wetter, alle materiaal. Maar tot die stempels onder wetter omgebracht worden. Dus het moet een protto met doekjes gebeuren en dat maakt het ingewikkeld. Maar de onlis van het aquaduct luidt op schema. Even een oersjug, maar de heer komt jou erbij. Deze lijn hier is in wezen de heek. En in die heek zit de fjouwer radiaal. 1, 2, 3, fjouwer. Die een verbinding maakt met de buitenring. Omlauwt. En die zorgen dus dat het verkeer van de heek in de binnenstad komt. Het diepste punt dat zit hier eigenlijk tussen het Van Haaksma-kanaal en de Varenheidweg. Hier zit zo'n kanalure en hier hebben we het diepste punt van de Westelijke Invelsweg. De keldervlier wordt nou eens spuiten, dan komt er nog een vlier in. Die het verankeren wordt met ijzeren platen en moeren. Deze koppelmoeren en die ijzeren plaat, die zorgt ervoor dat de kracht en de opwaartse kracht van het wetter uitdroegen wordt naar de trekelementen. Daar zijn deze dingen voor. Deze die zit ik al in een onderwetterbetonvlier, dus we hebben nou opstaan. Ja. We staan nu op een onderwetterbetonlaag van ongeveer een oorlmeter. Daar zit ik van deze schotels in. En wie je krijgt in de wetterkelder van de Westelijke Invelsdijk. En die is eigenlijk hier projecteerd. Hier hebben we het bezinnishokje, hier heeft het Van Haaksma-kanaal, hier heeft het viaduct door de Varenheidweg. Maar hier zit dus hoe de kelder waar we krijgen in. December takken meer met het werk klaar wezen.